الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون या इस आयत का तर्जुमा है कि De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft herhaaldelijk geadviseerd aan zijn jamaat om veel aandacht te geven aan het gebed. Omdat de voortgang van de gemeenschap, de overwinning van de gemeenschap en de verlossing van het kwaad van de vijand kan alleen door middel van het gebed. We moeten onszelf onderdompelen in God. We moeten die staat en omstandigheid in ons ontwikkelen die de hemelen doet laten bewegen. We hebben gebeden nodig die verricht zijn op één verenigd manier in plaats van contrasterende en uiteenlopende gebeden. De Ahmadis in Pakistan, arm of rijk, man of vrouw, moeten hun aandacht hiertoe vestigen, omdat de ergste vervolgingen plaatsvinden in Pakistan. Ook de Ahmadis van over heel de wereld moeten hun aandacht hiertoe vestigen, omdat het bestaan van deze wereld er alleen is door de overwinning van de Ahmadiyyat. Dat de moslim umma de zegeningen van God ontvangt, is ook geassocieerd met de Ahmadiyyat. In het einde van de vervolgingen is dus ook gepaard met de Ahmadiyyat. Of het nu de vrijheid van de Palestijnen is, of de bevrijding van de moslims van tyrannieke heersers, het is allemaal te garanderen door alleen de gebeden van de Ahmadis. Het is nodig dat we het recht van deze gebeden vervullen. Momenteel zijn de Ahmadis de meest vervolgde mensen in heel de wereld. En dit is waarom ons gebed, het gebed van Muster, wat de noodlijdende persoon betekent, zal zijn. En dit kan niet alleen een bron voor onze bevrijding zijn, maar ook een bron voor het uitdrijven van de vervolgingen van de hele mensheid. Bij gevolg moeten we onze taken en verantwoordelijkheden begrijpen. God heeft gezegd dat degenen die verwikkeld zijn in zulke zaken, die ingaan tegen de geboden van God, een treurig lot zullen hebben. Hoe dan ook, het is ons taak om ons nu snel te bevrijden van deze onderdrukking, door de conditie van de Muster te adopteren. We moeten beroep doen op de hulp van God met pijn en angst en dan observeren hoe God naar ons toekomt om ons te helpen. Elk van ons moet voortdurend onze conditie en staat nagaan en zelfreflecties uitvoeren, zodat we niet zo verwikkeld geraken in onze eigen problemen, dat we vergeten te bidden voor degenen die geconfronteerd worden met moeilijkheden, omdat ze behoren tot de gemeenschap. Dus als we beweren dat we gelinkt zijn als één jamaat,
dan moeten we bidden tot God, de Almachtige, om de collectieve beproevingen en tegenspoed te verdrijven waarmee de Jamaat geconfronteerd wordt. We moeten niet alleen geëngageerd zijn om te bidden voor onze persoonlijke problemen en zorgen, maar we moeten bij het maken van gebeden voor de Jamaat ook met dezelfde ernst en intensiteit bidden die we tonen tijdens het bidden voor onze persoonlijke problemen. Zoals ik al eerder heb vermeld, kunnen we onze doelstellingen niet sneller bereiken als we ons niet met oprechtheid wenden tot God voor het verdrijven van deze gemeenschappelijke beproevingen. Na het toetreden in de bijt van de beloofde Messias, vrede zij met hem, zullen onze collectieve gezamenlijke gebeden onze persoonlijke problemen en beproevingen verdrijven. Hij die de wanhopige verhoort als hem aanroept en het kwade wegneemt en uw opvolgers op aarde maakt, is er een God naast Allah. Hoe weinig trekt gij eruit? Uit hoofdstuk 27, vers 63. De beloofde Messias, vrede zij met hem, heeft herhaaldelijk geadviseerd aan zijn Jamaat om immense aandacht te geven aan het gebed, omdat de voortgang van de Jamaat, de overwinning van de Jamaat en de verlossing van het kwaad van de vijand alleen kan door middel van het gebed. Hij heeft duidelijk gezegd dat onze enige wapen om over de vijand te triomferen het gebed is, uit Malfuzat. Dus als we elke vorm van vooruitgang zien door middel van de gebeden en de tegenstand zullen overwinnen door middel van de gebeden, hoeveel aandacht moeten we dan aan onze gebeden geven met betrekking tot deze betekenis van het gebed en ons erop richten? En hoeveel aandacht zijn we aan ons gebeden aan het geven voor het bereiken van onze doelen? Dit kan bepaald en geconstateerd worden doordat iedereen reflecteert over zijn eigen toestand. Onlangs vertelde een familielid me een droom waarin ik tegen hem vertel: de Ramadan is heel snel voorbij gegaan. Ik wou de Jamaat nog meer richten en aansporen tot het gebed. Een punt van belang kan hier zijn en is uiteraard dat onze focus op het gebed niet meer zal blijven zoals dat was in de dagen van de Ramadan, terwijl de Jamaat een grote behoefte heeft aan gebeden. Nog voordat deze droom werd verantwoord aan mij, had Allah de Almachtige het idee gevestigd in mijn hart om in de vrijdagspreek na de Ramadan de aandacht van de Jamaat te vestigen op het gebed. Dus in deze zin steunde deze droom mijn vooropgezette gedachte om de nadruk verder te leggen op het gebed. Dit is de weg van Allah de Almachtige. Dat hij soms de aandacht van de gelovigen aan de hand van andere gelovigen vestigt. In plaats van een directe begeleiding inspireert hij het idee in het hart van een gelovige. In het algemeen blijft de intensiteit van het gebed na de Ramadan niet meer hetzelfde als in de maand van de Ramadan. De huidige omstandigheden van de wereld zijn verschrikkelijk, vooral de situatie in de islamitische wereld en in het bijzonder de voortdurende vrede aanvallen van Israël op Palestina. Tot gisteren vond er een tijdelijke wapenstilstand en staakt het vuren plaats. Maar er wordt gezegd dat dit vandaag is verbroken. De bewering is dat de wapenstilstand werd gebroken langs de Palestijnse kant, alhoewel God beter weet. Mogen God een omstandigheid creëren om op de een of andere manier deze vervolgingen tot een einde te brengen. We zien nu ook moslims andere moslims vermoorden en dit bereikt zijn extreemheid. Het ergste is dat de mensen die de aanhangers van het kalma zijn, in de naam van God en zijn profeet, de Ahmadis, aan het vervolgen zijn. En met uiterst koppigheid zoeken ze excuses om deze vervolgingen voort te zetten. En er worden ook verklaringen afgelegd. Ze willen de Ahmadis op elk niveau en in elke omstandigheid vervolgen. En dit is nu onder invloed van de mullahs uitgegroeid tot de manier voor de meerderheid van de niet-Ahmadis in Pakistan. En nu wordt ook aan de volgende generatie, aan de jongeren, deze gedachtegang overgedragen. Hun geest wordt vergiftigd.
Ze hebben geen idee van wat geloof is, nog weten ze wat vijandigheid is en wat niet. Maar ze spreken deze woorden uit, dat de Ahmadis ongelovigen zijn en dat hun moord is toegestaan. Studenten zijn onbeleefd en onbeschoft tegenover de leraren, simpelweg vanwege hun geloof. Omdat ze Ahmadi zijn en dus mogen ze tegen hen zeggen wat ze willen. Er worden procedures in gang gezet om hen te ontslaan van school. Er wordt geweigerd om les van hun te krijgen. Onlangs vond er in een kleine stad in Pakistan een protest plaats van studenten en ouders tegen een Ahmadi-leraar op basis van zijn geloof. Ze zeiden, wij willen geen les van hem krijgen, hij is een Qadiani. Hierop zei blijkbaar de hoofdmeester of een of ander verstandig persoon hen. De heilige profeet Mohammed, vrede en zegeningen van God zijn met hem, liet de gevangenen vrij op voorwaarde dat ze hun kennis die zij hadden bijbrachten aan de moslims. En dit werd gedaan, ook al waren ze er gekomen om te strijden tegen de moslims en met de intentie en bedoeling om hen te doden. Hierop antwoordden de dorpsbewoners. De heilige profeet Mohammed, vrede en zegeningen van God zijn met hem, kan dat gezegd hebben tegen de ongelovigen, de heidenen. Maar wij gaan het er niet mee eens, omdat hij een Qadiani is, en zij zijn erger dan de niet-gelovigen, en hun doden is toegestaan. Deze vervolgingen, vreedheid en koppigheid houdt niet op, nog vermindert het na een bepaald incident. Het is ook niet doordat ze getuigen zijn van de folteringen en marteling van de Ahmadis, dat ze enig gevoel van wroeging of schaamte ontwikkelen. In plaats daarvan volharden zij in hun verkeerd doen. Toen de buren van de Ahmadis in Gujranwala, die dagelijks een gesprekje hadden en communiceerden met de Ahmadis, hun huizen zagen verlaten, traden ze toe tot de menigte. Wanneer de moralen zo laag in elkaar storten en ze dit niveau bereiken, dan kan er niks anders behalve Inna lillah gezegd worden, wat betekent ze hebben nu hun einde bereikt. En in zo'n tijden van nood moeten we ons meer dan voorheen tot God wenden. Laten we het dus niet toestaan om de hoeveelheden van onze gebeden te verminderen. Andere moslims reageren met onrecht en verkeerd doen op onrecht en nemen zo wraak. Maar wij zijn alle vreedheid en onderdrukking ten einde door ons te onderdompelen en onderwerpen in het gebed en tijdens het slapen en huilen ons naar God te wenden. De beloofde Messias vermeldde in een van zijn poëtische coupletten: wanneer de vijand zijn opschudding overschrijdt, absorberen we onszelf in onze verborgen vreemd uit. En dit is wat we nodig hebben. We moeten onszelf onderdompelen in God. We moeten die staat en omstandigheid in ons ontwikkelen die de hemelen doet laten bewegen. We hebben gebeden nodig die verricht zijn op één verenigd manier in plaats van contrasterende en uiteenlopende gebeden. In de droom van de familielid die ik had verteld, waarin ik zei dat ik de gemeenschap nog verder wou motiveren om zich te richten tot het gebed. Het aanzetten van de gemeenschap voor de gemeenschappelijke gebed is voor het succes en vooruitgang van de gemeenschap zelf en voor het verdrijven van de moeilijkheden. Dus als dit de wens van ieder van ons is dat deze periode van moeilijkheid en beproeving snel voorbij is, dan moeten we de stroom van onze gebeden en de gebeden van de gemeenschap verrichten voor de bescherming tegen het kwaad van de vijand. Het is de behoefte van de dag om uitbundig te bidden voor de bescherming tegen het kwaad van de vijand. Op dit moment herinner ik mij ook een van mijn dromen die ik al eerder heb vermeld. Daarin werd me meegedeeld dat voor het omdraaien van de omstandigheden en situatie de hele Jamaat zich met volledig oprechtheid moet wenden tot hem en bidden voor de bescherming van de Jamaat tegen beproevingen. Als we gezamenlijk als één Jamaat ons op deze manier onderwerpen aan God en deze staat en conditie in ons ontwikkelen, waarin we onze nachten besteden aan de gebeden voor de Jamaat, dan kan er een revolutie plaatsvinden in een aantal nachten. En een revolutie is bestemd om plaats te vinden. Het is Gods belofte.
Maar het zal zijn tijd nemen. De situatie en omstandigheden zullen veranderen, inshallah. De boodschap in mijn droom was voor de gehele Jamaat die zich associeert met de beloofde Messias, vrede zij met hem, om zich met volledige oprechtheid en gebed te wenden tot God. Ook op dit moment had ik de indruk in mijn droom dat de boodschap specifiek voor de Ahmadis in Pakistan was. Dus moeten de Ahmadis in Pakistan, zijn nu arm of rijk, man of vrouw, hun aandacht hiertoe vestigen, omdat de ergste vervolgingen plaatsvinden in Pakistan. Ook de Ahmadis van over heel de wereld moeten hun aandacht hiertoe vestigen, omdat het bestaan van deze wereld er alleen is door de overwinning van de Ahmadiyyat. Dat de moslim-umma de zegeningen van God ontvangt is ook geassocieerd met Ahmadiyyat. En het einde van de vervolgingen is dus ook gepaard met Ahmadiyyat. Of het nu de vrijheid van de Palestijnen is, of de bevrijding van de moslims van de tyrannieke heersers. Het is allemaal te garanderen door de gebeden van de Ahmadis alleen. Het is nodig dat we het recht van deze gebeden vervullen. Momenteel zijn de Ahmadis de meest vervolgde mensen in de wereld. En dit is waarom onze gebed het gebed van de Mustar, de noodlijdende persoon, zal zijn. En dit kan niet alleen een bron van onze bevrijding zijn, maar ook een bron voor het uitdrijven van de vervolgingen van de hele mensheid. Bij gevolg moeten we onze taken en verantwoordelijkheden begrijpen. De beloofde Messias, vrede zij met hem, vertelt. Verbazingwekkende effecten van het gebed worden duidelijk tijdens de beproevingen en de waarheid is dat onze God wordt erkend door gebeden. Uit Malfuzat, deel 3, pagina 201. Dus zoals ik al zei, wie wordt er vandaag het meest in de beproeving geworpen dan de Ahmadis? Wie anders dan de Ahmadis wordt met vreedheid en wandaden vanuit alle richtingen in meerdere moslimlanden behandeld. De oprechtheid van de meeste mensen, in feite van alle mensen in dit land, is zoals het Khalifatul Masih III, mogen God tevreden zijn met hem, zei, een stomme, zwijgende oprechtheid geworden. Vrijdag spreek 28 september 1979. In dergelijke omstandigheden moeten wij bijzondere aandacht schenken om de zegeningen en wonderbaarlijke gebeden te verkrijgen. In de vers die ik gereciteerd heb, zegt God de Almachtige precies dit van kijk. Wie anders dan God luistert naar de gebeden van degene die in problemen zit. En wanneer dat ze in zo'n staat zijn als een muster, een verontruste of noodlijdende persoon. Een muster is iemand die overspoeld wordt met moeilijkheden en beproevingen langs alle richtingen en die geen materiële of fysieke of wereldse uitweg vindt voor zichzelf en dus alleen de weg van God voor zich ziet als een oplossing. En God de Almachtige zegt dat dit de musters zijn die zich tot mij keren wanneer alle andere wereldse wegen voor hem sluiten. Muster betekent echter niet dat als je geen enkele weg vindt, je panikerend en angstig moet rondlopen van waar moet ik nu heen. In feite, muster betekent, zoals ik al zei, het zien van de straal van licht die schijnt vanuit één richting wanneer alle andere wegen voor je sluiten. Wanneer je nergens anders meer naartoe kan. En dat je je haast naar die bron van licht. Als je overal vuur rondom je ziet, dan kan de persoon die als een gekke mens wegloopt van dat vuur, wegens paniek en onrust, niet beschreven worden als een muster. Want als hij zo paniekerig en angstig wegloopt, dan wordt hij zelf getroffen door dat vuur. Maar als hij na het zien van vuur rondom zich een weg naar vrede voor zich ziet, een weg van toevlucht voor zich ziet en er naartoe loopt, dan is hij de persoon die muster genoemd mag worden. En God zegt met betrekking tot zulke mensen dat hij hen van de vuur zal redden. Ik zal hem toevlucht schenken. Ik zal zijn koude schaduw zijn om hem te redden van de vlammen van de vuur. Kom naar mij toe, zoek mijn toevlucht en bescherming, en ik zal je verlossen van je moeilijkheden en beproevingen.
God zegt, kom tot mij met deze zekerheid van geloof, dat onze God bestaat en dat Hij degene is die ons kan verlossen van onze problemen. En ik zal vanwege dit geloof u verlossen van uw beproevingen. Zoals de beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt, verbazingswekkende invloeden zullen in uw voordeel manifesteren. Dus een persoon die zo'n moester wordt, die niemand anders dan God als zijn bron van bescherming en onderdak beschouwt. Die niemand anders dan God beschouwt als de verlosser van zijn ellende en nood. Zo'n persoon is een echte en ware moester. Zijn gebeden hebben een wonderbaarlijke invloed. Voor de aanvaarding van de gebeden moeten we deze zekerheid in onszelf ontwikkelen, dat indien we geconfronteerd worden met een situatie van nood en moeilijkheid, God alleen ons kan helpen. En er is geen andere weg dan de weg waar die straal van licht schijnt. En wanneer er zo'n toestand wordt ontwikkeld, dan loopt God de Almachtige naar zo'n type van moester. En dit in overeenstemming met zijn beloftes. Hij werkt zijn problemen weg en verlost hem van zijn moeilijkheden. En zijn pijn en lijden wordt weggewerkt. Of dit nu betrekking heeft tot persoonlijke pijn en problemen, of tot collectieve problemen. Dan zegt God de Almachtige, namelijk dat Hij niet de problemen van hem zal wegnemen en dan dat voldoende is. Integendeel, wanneer God de Almachtige zijn zegeningen verleent, dan zijn die zegeningen onbeperkt. Hij kan zijn zegeningen laten toenemen in welke mate Hij ook wil. Dus wanneer God de Almachtige in deze vers spreekt van het wegnemen van de nood van de gelovigen, dan zegt Hij langs de andere kant ook dit. Hij maakt uw opvolgers in de aarde. God ruïneert de hooggeplaatste machtige onderdrukkers, dictators, en zet ze in hun plaats, degenen die zwak en onderdrukt blijven. Dus waar God de Almachtige op individuele vlak de gebeden van de moester beantwoordt en zijn problemen en moeilijkheden wegneemt, daar neemt God de Almachtige hun problemen ook weg op collectief niveau. En dit is ook wat de Heilige Koran ons op een andere plaats vertelt. Zo komen we dus te weten dat wanneer de vroegere mensen onrechtvaardig waren tegenover hun profeten en hun volk, God hen vernietigde en de zachtmoedigen hun plaatsen gaf. Er waren machtige tyrannieke dictators, waarvan we nu geen enkele spoor meer van terugvinden. Dezelfde wet is ook vandaag de dag van toepassing, net zoals dat was voor de vroegere volkeren. God vernietigt de onderdrukkers. Maar wanneer de onderdrukte als een moester bidt en roept, wanneer zal de hulp van God komen, dan wordt Gods genade opgewekt en worden er snel de middelen gebracht om de onderdrukkers af te maken. Mogen God de Almachtige wijsheid geven aan degenen die in de vermoeden van hun kracht en machtigheid anderen onderdrukken. Want anders kan dezelfde kracht en macht die ze beschikken een bron van hun ondergang en verderf worden. God zegt dat degenen die zich niet houden aan rechtvaardigheid vanwege hun macht en meerderheid een slechte einde zullen hebben. Indien ze de kalma reciteren en de naam van God en zijn boodschapper, vrede en zegeningen van God zij met hem nemen, maar anderen onderdrukken, dan zijn God en zijn boodschapper, vrede en zegeningen van God zij met hem, misnoegd met zo'n mensen. God de Almachtige heeft ons geïnformeerd over het ellendige lot van de onderdrukkers. Nergens vinden we dat God heeft gezegd dat er een uitzondering is voor die en die volkeren of voor die en die volgelingen en dat zij kunnen doen wat zij willen. En God heeft gezegd dat degenen die verwikkeld zijn in zulke zaken, die ingaan tegen de geboden van God, een treurig lot zullen hebben. Hoe dan ook, het is onze taak om ons nu snel te bevrijden van deze onderdrukking door de staat van de moester te adopteren.
We moeten beroep doen op de hulp van God met pijn en angst en dan observeren hoe God naar ons toe komt om ons te helpen. Het is nodig dat ieder van ons zo'n gesteldheid in zich ontwikkelt. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei: onthoud dat God de Almachtige zelfvoorzienend is. En het kan hem niet schelen, tenzij er overvloedige en herhaaldelijke gebeden worden uitgevoerd in pijn en lijden. Hoe verontrust en verdrietig is iemand wiens vrouw en kind ziek wordt, of als iemand geconfronteerd wordt met een moeilijke rechtszaak. Dus zolang er geen gebeden worden gemaakt met oprechte angst en in een staat van verdriet, tot dan zijn die gebeden totaal ongunstig en nutteloos. Gebeden in angst en pijn zijn een voorwaarde voor de acceptatie ervan. Uit Malfuzat deel 10. Dus om het collectieve verdriet en moeilijkheden van de Jamaat weg te werken, moeten we met dezelfde pijn en angst bidden zoals we voor onze individuele problemen bidden om ze weg te doen. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zegt: voor de aanvaarding van de gebeden is het voorwaardelijk dat ze in overvloed met wanhoop en herhaaldelijk worden gemaakt. Het moet hier duidelijk gemaakt worden dat het een misvatting is om te denken dat we genoeg hebben gebid in de Ramadan en dat dit voldoende is. We hebben behoefte aan voortdurende gebeden. Elk persoon is in constante nood voor gebed. Zelfs als God ons een open overwinning en triomf toekent, hebben we, lopend op het pad van rechtvaardigheid, nog steeds behoefte aan gebeden om de zegeningen van God te kunnen vergaren. Kortom, moeten we onze relatie met God nooit laten verminderen en matigen. Nog kan een momin, een ware gelovige, dit ooit tolereren. In tijden van moeilijkheden en beproevingen is een gesteldheid van nood en ellende nodig. Maar ook in tijden van comfort en geluk moeten we God niet vergeten. We moeten God onthouden. Een gelovige is dus nooit egoïstisch, nog beschouwt hij tijdelijke gebeden als genoegzaam, als adequaat. In plaats daarvan onthoudt hij God in elke omstandigheid, en dit moet ook het geval zijn. En het is dit geloof en contact met God dat ervoor zorgt dat hij zelfs in normale omstandigheden in staat is om de manifestaties van de aanvaarding van het gebed te zien. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei: onthoud, zich tot iemand anders dan God keren hetzelfde is als zijn relatie met God te verbreken. Uit Tafsir Hazrat Masih Maud, deel 4, pagina 58, Malfuzat, deel 3, pagina 31, editie 2003, Tarawah. Het is ondenkbaar voor een momin, een ware gelovige, om zijn relatie met God te verbreken. Maar het gebeurt soms wegens tekortkomingen en zwaktes dat hij de rechten van het gebed niet vervult en zich tot de wereldse middelen wendt. Daarom moet elk van ons voortdurend onze conditie en staat nagaan en zelfreflecties uitvoeren, zodat we niet zo verwikkeld geraken in onze eigen problemen, dat we vergeten te bidden voor degenen die geconfronteerd worden met moeilijkheden, omdat ze behoren tot de Jamaat. Onthoud dat het gebed van elke lid van de gemeenschap, dat onder de genade, vergiffenis en andere eigenschappen wordt gemaakt, het middel is voor het wegwerken van de problemen van de Jamaat. Er wordt vermeld in hadith dat er 3 mensen waren onder de vroegere volkeren en beschavingen die gevangen raakten in een storm. Om te schuilen van de storm zochten ze toevlucht in een grot. Per toeval verplaatste de storm een grote steen voor de grot, waardoor de uitgang geblokkeerd werd. Hoewel ze in de grot waren gekomen om zich te beschermen van de storm, belanden ze nu in een nog groter probleem.
In deze situatie konden ze nog de rots met eigen kracht verplaatsen, nog konden ze een externe hulp van buitenaf roepen in zo'n wildernis. Ze zaten gevangen op een manier waarop geen menselijke inspanning hen kon helpen om de grot te verlaten. Ze waren zeer angstig en bezorgd wegens deze situatie. Het leek uiterst moeilijk voor hen om uit de grot te kunnen komen. Wie weet, worden we hier wel levend begraven. Wegens geen weg van ontsnapping stelde een van hen voor om te gaan bidden. Hij stelde voor om te bidden met verwijzing naar een goede daad die ze ooit hadden gedaan voor de genade van God. En zo God aanroepen om zo de rots te verplaatsen. Een van hen zei, O God, ik was ooit verliefd op een meisje uit mijn familie. Ik wou onzedelijk handelen met haar, maar zij was het er niet mee eens. Ik beraamde plannen, besteedde geld, moeite en tijd uit, waardoor ze uiteindelijk akkoord ging. Toen ik haar overwon, zei ze, O Godsmens, ik smeek u ter wille van God, bega deze zonde niet. En toen ging ik weg van deze vrouw. Dus, o God, als ik deze daad heb verricht, ter wille van uw plezier, verwijder deze rots van onze weg. Als gevolg van dit gebed bewoog de rots iets van zijn plaats wegens de storm. Maar de uitgang was nog niet helemaal ontruimd. Dan zei de tweede man, O God, u bent er zich van bewust dat er een arbeider naar me toe kwam. Hij verrichtte arbeid voor mij. Maar hij vertrok voordat hij betaald kon worden voor zijn arbeid. Zijn loon was ongeveer gelijk aan een hoeveelheid van 9 granen. En ik besloot om die hoeveelheid graan te oogsten. Het was een goede oogst. Ik kocht wat dieren met die opbrengst, die groeiden en vermenigvuldigden tot een kudde van geiten en schapen. Jaren later kwam de arbeider terug en vroeg hij om zijn loon. Ik vertelde hem dat hij de kudde geiten en schapen kon nemen, dan verspreid was over heel de vallei. Hierop antwoordde hij, ik ben hier gekomen voor mijn betaling en jij grapt met me op deze manier. Ik vertelde hem dat ik zijn geld van zijn arbeid geïnvesteerd had in de handel en dat zo'n grote kudde voortkwam vanuit die handel. Op deze nam hij de kudde met zich mee. Dus, o God, als ik deze daad heb uitgevoerd ter belang van uw plezier, toon dan medelijden en verwijder deze rots. Op dit gleed de rots, vanwege een sterke windvlaag, nog meer opzij. Maar de uitgang was nog niet helemaal geklaard. Toen wendde de derde man zich naar God met dit gebed. O God, u weet dat ik een kudde geiten heb en dat ik overleef op hun melk. Op een dag kwam ik te laat thuis en mijn ouders, die hoogbejaard waren en met mij leefden en aan wie ik melk gaf voor mijn jonge kinderen, sliepen al. Omdat ik ze niet wou wakker maken, stond ik met de melk naast hen, zodat ik het aan hen kon geven, wanneer ze opstonden. Mijn kinderen huilden van de honger, maar ik stond er tot dageraad en gaf hen de melk, wanneer ze wakker werden. Vervolgens gaf ik ook mijn vrouw en kinderen melk. O God, als deze daad van mij in het belang was van jouw plezier, en er geen persoonlijke motief in zat, heb dan medelijden met mij en verwijder deze rots. Door de intensieve storm bewoog de rots zich meer opzij, waardoor de uitgang werd geklaard en de 3 mannen uit de rots kwamen. Dat is Sahih Bukhari, hadith 346. Nu, deze 3 personen voerden 3 verschillende taken uit. Een van hen vervulde het recht van vertrouwen door rechtvaardig te handelen met de arbeider. En zo vervulde hij ook het recht van de medemensen. De andere man was vriendelijk en zorgzaam tegenover zijn ouders.
De derde man redde zichzelf van de zonde van overspel voor het plezier van God. En hij bad tot God met verwijzing naar dit. Echter het doel van hun gebeden was hetzelfde, dat de rots verwijderd zou worden. En de rots werd verwijderd. Dus de individuele gebeden met verwijzing naar de persoonlijke goedheden werden een collectieve weergave van de acceptatie van de gebeden. Hoewel deze hadith heel veel lessen heeft, is een van hen ook dat individuele gebeden en daden van deugd een middel worden voor het verdrijven van de gemeenschappelijke problemen. Dus als we beweren dat we gelinkt zijn als één gemeenschap, dan moeten we bidden tot God de Almachtige om de collectieve beproevingen en tegenspoed te verdrijven waarmee de Jamaat geconfronteerd wordt. We moeten niet alleen geëngageerd zijn om te bidden voor onze persoonlijke problemen en zorgen, maar we moeten bij het maken van gebeden voor de Jamaat ook met dezelfde ernst en intensiteit bidden die je toont tijdens het bidden voor je persoonlijke problemen. In het bidden van de nafel, de vrijwillige gebed, zoals ik had geadviseerd om te doen voor de vooruitgang van de Jamaat, en zoals vele mensen me ook schrijven dat ze deze verrichten, moet je compassie en intensiteit brengen in die gebeden. Men kan de benarde situatie van deze 3 mannen wel bedenken die vastzaten in een grot. Uiteraard hebben ze gebeden tot God, met verwijzing naar hun individuele goede daden die ze uitvoerden, puur toegewijd en in het belang van God. Maar de staat van stress en angst waarin ze zich zouden bevonden hebben, en de wanhoop die ze gevoeld zouden hebben vanwege de teleurstelling over alle wereldse middelen en hulp. Omdat deze handelingen en daden een zeer belangrijke rol spelen in de acceptatie van de gebeden. Maar we moeten de collectieve pijn en lijden van de Jamaat ook beschouwen als onze eigen persoonlijke pijn en lijden. En met grote nederigheid, passie en gevoeligheid bidden om deze problemen te overwegen. De beloofde Messias, vrede zij met hem, zei: het is nodig voor de aanvaarding van de gebeden dat men vrome veranderingen in zichzelf opwekt. Als men de grenzen ingesteld door God de Almachtige breekt, dan zullen ook zijn gebeden geen effect en invloed hebben. Uit Malfuzat deel 7, editie 1984, de Britannia. Elders trekt de beloofde Messias, vrede zij met hem, onze aandacht met betrekking tot de gebeden en zegt: als je zoals de andere mensen zal worden, dan zal God de Almachtige geen onderscheid tussen hen en jou maken. En als je geen prominente en duidelijke veranderingen in jezelf brengt, dan zal ook God geen enkele verandering voor jou maken. De beste persoon is diegene die in overeenstemming met de wil van God de Almachtige handelt. Echter iemand die iets anders van buiten blijkt te zijn en iets anders van binnen is, die is een hypocriet. En een hypocriet is slechter dan een ongelovige, een kafir. Zuiver eerst en vooral jullie harten. En dit is iets waarvoor ik het meeste voor vrees. Wij zullen geen zegeweren door middel van de zwaard of eender welke kracht dan ook. Onze wapen is alleen het gebed en de zuivering van het hart. Uit Malfuzat deel 7, pagina 386, editie 1984, de Britannia. Mogen God de Almachtige ons in staat stellen om vrome veranderingen in onszelf te brengen en onze acties en handelingen in het belang van God verrichten, zoals de beloofde Messias, vrede zij met hem, dat wenst. En mogen we altijd verder streven voor dit. Mogen we met pijn en intensiteit en met angst bidden tot God. En mogen we gebeden maken voor de vooruitgang van de gemeenschap. En mogen we met dezelfde intensiteit bidden voor de eliminatie van de beproevingen en moeilijkheden,
als we bidden voor onze persoonlijke gebeden. Mogen we verenigd als één bidden om beschermd te worden tegen het kwaad van de tegenstanders. Zoals ik al eerder heb vermeld, kunnen we onze doelstellingen niet sneller bereiken als we ons niet met oprechtheid wenden tot God voor het verdrijven van deze gemeenschappelijke beproevingen. Na het toetreden in de bijt van de beloofde Messias, vrede zij met hem, zullen onze collectieve gezamenlijke gebeden onze persoonlijke problemen en beproevingen verdrijven. Wanneer iemand bidt voor anderen, dan bidden de engelen ook voor hem. Rotsen zullen pas verwijderd worden van de ingang van de grotten, wanneer de doelstellingen van de gebeden gemeenschappelijk zullen zijn. Dus geen enkel Ahmadi moet zelfzuchtig zijn en denken dat als het goed is gesteld met hem, dat het dan goed is. De pijn en het lijden van elke Ahmadi vanuit heel de wereld is onze pijn en lijden. En het is nodig dat we dit voelen en realiseren. En het is niet alleen belangrijk om het te realiseren, maar we moeten hiertoe ook aandacht geven aan onze gebeden. En dit is de wapen waartoe ook de beloofde Messias, vrede zij met hem, onze aandacht naar trok. Dat dit de wapen is die ons tot onze overwinning zal leiden. Maar we moeten ook niet vergeten om in onze vurigheid niet te bidden voor onze vijanden en tegenstanders, dat God de Almachtige hen de zwaarste straf en kwellingen geeft. Beter gezegd moeten we bidden: O God, wanneer wij ons succes wensen, dan vragen wij u om de beproevingen en moeilijkheden te verdrijven. Terwijl wij bidden voor het einde van deze moeilijke periode, daar willen wij ook de verbetering van de vijand en niet de vernietiging ervan. U heeft onze zwakheden bedekt met uw genade. En ondanks de extreem zware en moeilijke omstandigheden zijn wij toch nog de getuigen van de manifestatie van uw genade en zegeningen. Dus als u ook deze tegenstanders bedekt met uw zegen en hen begeleidt, dan zal dit hoogst voorspoedig zijn voor ons en als ook voor hun. Maar als we uw kennis en wijsheid sommigen hiertoe niet waardig acht en het beter vindt om hen te vernietigen, verdrijf ze dan zo uit onze weg dat hun aanwezigheid geen belemmeringen, hindernissen vormen in de vooruitgang van de islam, welke u nu heeft voorbestemd aan de Ahmadiyyat, de ware islam. Dus waar dit aan de ene kant een gebed is, daar kan Gods wijsheid dit gebed ook vervullen in zijn recht. Daarom moeten we eerder bidden dan een slechte gebed tegen hun uiten of ze vervloeken. Mogen God ons in staat stellen om de rechten van het gebed te kunnen vervullen. Amen. इस लिहाज से हमें दुआ करनी चाहिए, ना कि खुली बद्दुआ। अल्लाह ताला हम सबको दुआओं के हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر